staan nu voor de beurs van Berlage, waar een tentoonstelling aan de gang is over 100 jaar wonen in Amsterdam. En we gaan even een kijkje nemen. Meneer Gasseling, u bent betrokken bij de organisatie van deze tentoonstelling, bij de afdeling die hierboven staat? Ja, het klopt. Ik ben betrokken bij, als projectleider bij de tentoonstelling Woning, Woningwet. In het kader van de 100 jaar Woningwet vieren we dat in Amsterdam op deze manier, althans de eerste onderdeel van de viering. In de loop van het jaar komen nog een aantal onderdelen met exposities, met wandeltochten, noem maar op. Maar hiermee is het begonnen. Een dubbel tentoonstelling, want we laten hier in de beurs van Berlage zowel allerlei dingen zien over de stad Amsterdam en de woningwet en hoe het in die 100 jaar is gegaan. En op de benedenvloer laat de stichting De Binnenkant allerlei dingen zien over de binnenhuisaspecten. Dus in vier stijlkamers laten ze zien van hoe mensen hebben gewoond. Dus niet hoe het op tekentafels en in hoofden van binnenhuisarchitecten tot stand is gekomen. Over de woningwet. De woningwet komt uit 1901, dus vandaag 100 jaar. Volksgezondheid was dramatisch. Vele epidemieën, mensen gingen dood. Gemiddelde leeftijd was 25 jaar. En als je dat vergelijkt met 100 jaar later is dat toch echt wat anders. Mensen gingen dood, letterlijk van honger, ellende, ziekte. En mede veroorzaakt door het slechte wonen. En de woningwet heeft gezorgd dat de gemeentes de taak kregen om toezicht te houden op het bouwen en het wonen. En dat bouwen was heel erg belangrijk. Eind 1890 waren er een heleboel particuliere, ja, je zou haast kunnen zeggen, huisjesmelkers. Alleen huisjesmelkers was haast niet mogelijk, want die huizen die ze bouwden stortten al vaak in terwijl ze aan het bouwen waren. Dus zo rottig waren ze. En ja, daar kon je dus helemaal niet wonen, kon je niet leven. Dat vonden een aantal mensen ook. Hebben daar heel erg hard aan moeten werken voordat ze de politiek zover kregen dat die wet er kwam. Toen de wet er kwam en dus gemeentes ook de taak kregen om dingen te doen en het Rijk ook zorgde voor een aantal financieringsmogelijkheden. Toen is er een grote stroom woningen gebouwd in Amsterdam, met name door allerlei woningbouwverenigingen. Daar waren er heel veel van, meer dan 30 in het begin van deze eeuw, vorige eeuw moet ik tegenwoordig zeggen. Die bouwden ontzettend veel goedkope woningen, heel snel. Hele mooie woningen overigens ook, want de beroemde Amsterdamse school is ontstaan in die periode. Goed konden leven en wonen, maar zich ook ontwikkelen en studeren. En voor een betaalbare prijs. En dat was het belangrijkste wat de woningwet kon doen. U zegt zelf ook dat in het begin van deze eeuw de belangrijkste kenmerken van de huizenproblematiek was de volte, epidemieën. Dat zien we niet terug in deze tentoonstelling. Hè? Het ziet er allemaal prachtig uit. Nou, op het beginstukje van de tentoonstelling laten we er wat van zien. Van de ellende, van de zielige mensen, de grote visuals die je kunt zien bij de vrouw die op zich heel trots is dat ze op de foto komt. Als je kijkt waarin ze dan wordt gefotografeerd, is het de pure ellende. Nou, dan hebben we nog niet eens de ergste plaatjes waar dat genomen. In het boek wat bij de tentoonstelling is, staan meer van dat soort plaatjes. We hebben uiteraard ontzettend veel keuzes moeten maken, want we hebben maar een beperkt aantal vierkante meters waar we... Echt, het was verschrikkelijk. Er zijn hele dikke grote rapporten en boeken over geschreven. We hebben de moderne afdeling gezien, toekomstvoorspellingen. Wat vindt u daar zelf nu van als u alle verwachtingen leest over computerbestuurde televisies, stofzuigers? Alles gaat beheerst worden door de techniek. Een vooruitgang?
Nou, ik denk dat er een heleboel vooruitgang mogelijk is. De motica, al die snufjes, dat soort grappen, daar kunnen mensen heel veel baat bij hebben. Of het ook allemaal zo gaat werken, weet ik niet. Ik denk dat een heleboel mensen het gewoon leuk vinden om zelf achter het fornuis te staan en een ei te bakken. In plaats van dat je van afstand op een knop drukt en het eitje uit de koelkast in de pan en op minuut X op tafel staat. Nee, maar het kan wel makkelijk zijn. Ik denk dat een heleboel mensen voordeel bij hebben. Dat je heel makkelijk je boodschappen kunt doen. Of eigenlijk niet meer doet, maar bestelt en de leverancier brengt het. Een heleboel veiligheidsaspecten zitten er natuurlijk aan die goed en nuttig zijn. Ik denk dat vooral met oudere mensen er heel veel genot en gemak van kunnen hebben. Je kunt veel langer zelfstandig wonen, omdat allerlei voorzieningen zijn heel makkelijk te realiseren. Of het echt zo door gaat slaan naar wat af en toe de voorspellingen zijn, dat weet ik niet. Het ziet eruit alsof het heel erg op het individu gebouwd wordt. Of het steeds minder om gezinswoningen gaat. Ja, maar dat is ook de tendens die je al door die 100 jaar heen ziet. Begin 1900 woonden 4 mensen in een woning. Nu zitten we geloof ik op 1,9 personen gemiddeld per woning in Amsterdam. Dat betekent dus al dat het gezinspatroon verdwijnt. Zeker in Amsterdam. Deze tentoonstelling roept allemaal herinneringen bij u op, hoorde ik net al. Ja, heel duidelijk. Er zijn zoveel dingen die herkenbaar zijn. Qua vooral de kleine dingen, de decoraties, doen mij heel erg aan vroeger denken. Kunt u een paar voorbeelden geven als we deze ruimte... Ja, met name bijvoorbeeld dat gemberpotje met die oranje bolletjes erin. Dat herinner ik mij exact zo van vroeger, van mijn ouderlijk huis thuis. Ja, wij zijn zussen en wij hebben ook besloten om gezamenlijk... Zij komt uit Lelystad, nu en ik uit Zoetermeer, om gezamenlijk hierheen te gaan. Omdat wij dus gezamenlijk het ouderlijk huis en het grootouderlijk huis hebben meegemaakt. En we allebei zijn idee hadden, gaan we lekker zitten tutten over vroeger. Ja, want dat weet je gewoon, dat interieur. Dat is natuurlijk het interieur wat bij mijn oma stond. Dat kan niet anders, die kasten. En dat is zo vreselijk leuk. Zij had ook zo'n buffetkast en ja, dat komt allemaal boven. Dat is enig. En dat gemberpotje, daar hadden we net over. Wij zijn van 43, dus tegen de tijd dat wij zo 8 waren, was het 1951, begin van de 50e jaren. En dan was het met kerst, was dan de bijzondere tractatie van onze vader, dat hij dan gember kreeg met slagroom. Moet je je voorstellen, dat was dus een bijzondere tractatie. En die kwamen uit zijn potje, zo'n potje. En aan de hand, hij woonde in Haarlem, vlakbij de Kennemerduinen. Zette mijn moeder weer van dit soort oranje mutsjes in dat potje. Dat is zo typerend. Die horen daarin, die oranje bonnet. Ja, ik weet ook niet waarom, maar mensen deden dat. Typisch 50e jaren cultuur ook. Ja. Het feit, dat memoreerden we net, dat alles dus bruin was. Dus voorkomen alleen maar alles beige en bruin, de meubels, de lampen. Het was allemaal zo saai. Er zat geen kleur in een huis. Saaiheid komt in dit interview bijzonder goed naar voren. Ja, inderdaad. En we hadden ook een hele discussie over die buffetkast. Ja. Want het is jarenlang dus echt ontzettend verboden geweest om een buffetkast te hebben. Omdat het zo stuffy was uit die tijd natuurlijk. Ja, echt, hè? En je moest daarna allemaal Lundia-stellingen hebben. Ik heb ze nog overigens. Maar nu, de laatste jaren, kan het weer zo'n buffetkast. En is het ook wel modieus. Design, maar voor heel veel mensen is het jarenlang taboe geweest. En ik weet dat ook gewoon. Snap je? Dat is zo typerend voor de tijd. Ik vind het heel kenmerk. En werd er ook vroeger gepraat over meubels of inrichting? Zoals je nu, wordt er vol vreugde een nieuw bankstel bij de IKEA vandaan gehaald. Was dat een uit? Ik denk het niet. Bij sommige mensen was het wel gewoon om te praten over de aanschaf van een nieuwe bank natuurlijk. Ja. Maar het was niet zo modieus als het nu is. Mensen hadden natuurlijk ook gewoon minder maar geld. Maar je kocht ook meubels. Mijn ouders, onze ouders moet ik dus zeggen, die hadden een meubilair gekocht in de oorlogsjaren. Maar dat kon ook 30 jaar mee. Ja. Het werd hoogstens een keer opnieuw gestoffeerd met een ander stofje. Ja. En dat was al een belevenis. En voor de rest, we hebben natuurlijk wel de opbouw meegemaakt. Dat er verbouwd werd in huis, dat een suite de deuren eruit gesloopt werden. En dat de vensterbanken gemoderniseerd werden. Dat was heel modern hoor, vond ik, voor die tijd. Maar het ging meer om degelijkheid en duurzaamheid. Ja, maar dat was heel gewoon. Onze ouders kochten een slaapkamermeublement en dat ging gewoon 30 jaar mee. Ja, en dat was vreselijk. Die kasten, dat hoorden allemaal bij elkaar. Het was niet om aan te zien, maar dat deden ze zo. Ja. En ze spaarden daar ook heel lang voor. Het gebouw dat natuurlijk steeds wat beter kreeg. En inderdaad, na die
na die gemberen slagroom kwam een chipolata pudding. Nou, dat zijn hoogtepunten geweest. Ja. En we hadden er ook net over, wij zijn in Haarlem dan opgegroeid, dat we naar Amsterdam gingen. Dat we dan met het hele gezin, nog twee broers erbij ook, met z'n zessen gingen we dan naar een of ander meubelpaleis toen al. En dan gingen we zo'n en dan gingen we een grote kast kopen die dan het toenmalige dressoir verving. Ja, en, dat was en dan hadden we het net over, dan werd er zo'n broodkast gekocht die dus absoluut niet bij de rest van het interieur paste. Want dat was licht eiken, heel hoog. Het was opeens modern. En het interieur was allemaal donker hout en dat stond ook gewoon helemaal niet. En langs de rand van donker en saai en grauw kwamen de kleuren en de lichte kleuren. Ja, precies, en want zelf deden we het natuurlijk allemaal heel anders. Hè? Want ik ben echt de hoop gelopen tegen dat huis, die woonkamer van 3,10 meter hoog. Met van die bloemetjes eraan. En die riep dan altijd, van, ja, ik zou dat zwart verven. Hè? Want dat moest allemaal anders. En ja, het is er genoeg. Wij hebben zelf hele andere interieurs. Jij meer modern en ik toch wat gezelliger, knus of zo, weet ik het. Maar je is echt wel gezellig. Ja, maar het is strakker. En ik heb het heel modern. En daar hou ik ook van. Er komt nooit iets anders in huis dan heel modern. Maar en we zijn allebei heel kleurgevoelig. Ja, zijn met de herfstkleuren, dus ook geel en mosgroen, prachtig goudgeel. En ik meer de zomerkleuren, wat gedemptere kleuren. Maar we zijn allebei heel bewust met kleuren bezig. Vanwege juist ons aversie tegen al dit bruin. Ik kom bij mij in de omgeving toch nog wel oudere mensen tegen. Ja, die nog wel van die houten interieurs hebben hoor. Ja. En ook wel van die donkere meubels. Dus het is ook gewoon nog niet weg. Volgens mij kan je het ook nog wel kopen. Echt. Ja, ja. Maar dat zijn vaak oudere mensen, dat toch wel hoor. Jonge mensen doen het anders. Onze dochters die studeren op zo'n studentenkamer. Wat wij dus vreselijk vonden, zo'n bol uit 70 jaren met van die chrome bollen. Dat is nu helemaal het item in het studentenhuis. Want daar staat die nieuwe zakelijkheid. Dat gispen, dat zie je toch ook weer. Dat is dus mooi klassiek, dat vind ik ook. Ik zal het niet kopen, maar ik zie wel dat het mooi klassiek is weer hoor. Naar deze tentoonstelling gekomen? Nou, het lijkt me wel heel leuk om een overzicht te hebben van 100 jaar wonen hier in Amsterdam of in Nederland. Dat is wel interessant. En krijgt u dat een beetje? Is het representatief? Nou, er zijn allemaal dingen die ik herken van vroeger bij mijn opa en oma tot nu. En ja, ik denk dat het wel representatief is, ja. Het is natuurlijk ook een karikatuur. De zeebakjes, groen, rond en ellendig. Dus ik denk het wel. Waar bent u zelf opgegroeid? Hier in Amsterdam ook? In Amsterdam, ja. In West en Oost en West enzovoort, ja. Denkt u dat het een typisch Amsterdamse interieur zijn? Ja, ik geloof het wel. Ja. Ja, ik heb het idee, het zou overal kunnen zijn. Is het een stukje dat ik zeg van, oh, dat is absoluut West. Dat bleek het ook zo te zijn. Er zijn wat dingen in Zuid dat ik ook dacht van, ja dat klopt. Wat zijn de kenmerken van Zuid en West en Oost? Ja, nou dat vond ik de interieurs te zien. Gewoon verschil in wat in, zeg maar, kapitaalkrachtiger meubelementen die er staan. En in West is precies waar ik zelf tussen heb geleefd. Het gewoon doorsnee mens. Het is een voorbeeldje, welke ruimte denkt u daarna? Dat is met name aan de andere kant. Een granito blad met zo'n bruinzeelachtige keuken. Nou, dat herken ik absoluut. Ja. Wat ook opvallend is, in het begin van deze eeuw zie je dan duidelijke klassenverschillen. Arbeiderswoningen en de gegoede burgerijwoningen. Is dat verdwenen anno 2000, denkt u? Ik denk het niet, alleen denk ik wel dat, dat je zeg maar, design dingen vaak sneller gedupliceerd ziet in een goedkopere vorm. Dus een bed met een bepaalde uitstraling kun je dus zowel bij Wonen 2000 als bij IKEA vinden. Alleen zit er een kwaliteitsverschil in, maar het beeld is wel modern.
En zit uw eigen smaak er ook bij van uw woning op dit moment? Niet echt. Nee, want wat jaren 90, 2000 zijn, vind ik te kil. Ik heb meer houterig, meer. Houterig niet in de zin van lullig, maar wel mooi, ja. Ze zeggen wel eens aan de woning herkent men degene die er woont en de persoonlijkheid van de huisbaas. Komt u zelf wel eens bij mensen thuis dat u denkt, oh, dit is zo en zo een type of dit is zo en zo een type? Gelooft u dat? Ja, ik geloof het wel. Maar ik weet niet of het echt met de smaak dan wel met karakter te maken. Of het een teringzooi is of niet. Is het bij u een teringzooi? Nee. Maar ik heb wel goed zien dat er gewoon een heel gezin leeft. Dat, ja, dat is duidelijk. Met een huiskamer als epicentrum. En ja, je doet je kleding aan als een jas, maar je huis kleed je ook aan. Of richt je ook in als een jas. Dan moet je toch je prettig vinden en op je sloffies willen lopen, maar ook op je schoenen kunnen lopen. En gasten kunnen ontvangen of lekker cocoonen of lounge heet dat geloof ik tegenwoordig. Dus ja, ik vind het zeker een afspiegeling van beide. Mis je nog iets op deze tentoonstelling? Nou, je het zegt. Ik geloof dat ik een kolenkit mis in het begin van de ruimte. En geluidsinstallaties. Daar denk ik dat wat meer expliciet kan zijn. Ik voel echt een radio of de geluidsdistributie of dingen met meer buizen. Ik heb één radioapparaat gezien en hier zie ik net ook weer een installatie, maar er was meer, denk ik. Nou, dit ziet een stuk relaxter uit dan die eikenhouten meubelen in het begin van deze eeuw. Kun je vertellen waar je nu zit? Ik zit in een Aupingbed. Een heel modern bed. Waarbij ik zeg maar een videoscherm voor me heb. En een soort soundtube, dat is wat hierboven hangt. En dat lijkt net alsof het geluid zeg maar door je lijf heen gaat. Niet dat het zeg maar van buiten afkomt. Het is een tv-meubel? Ja, het is een soort tv-meubel is het, ja. En wanneer wordt dit realiteit? Nou, dat zou ik niet weten. Ik denk dat je het misschien over een jaar of 20 pas ergens kan zien. In de huiskamers in ieder geval. Lijkt je dat gezellig? In je eentje op zo'n bank televisie kijken? Ja, heel erg gezellig. Lang leeft het individualisme. Ja, precies. Wat vind je van deze tentoonstelling? Ik vind het wel leuk, maar ik vind er hele grote nadelen aan zitten, want ten eerste, zeg maar, je kijkt naar een interieur, maar je moet in een interieur lopen. Je moet zitten. Je moet er iets doen. En nu zit je alleen maar te kijken. Plus dat heel veel elementen en meubels die je ziet, ja, die komen toch bekend voor. Die kent iedereen wel een beetje. Dus ja, ik vind het mooi gedaan, maar ik vind het een beetje beperkt, eerlijk gezegd. Is dat niet iets van jouw generatie ook, dat je de interactiviteit mist? Dat je het moet proeven en ruiken en computerdingen, dat het wat meer gaat leven, zeg maar? Ja, dat zou kunnen, ja. Ja. Ik mis wel de interactie. Het is, ja. Maar gewoon, die sfeer moet je proeven, hè? Als je gewoon naar een echte huiskamer zou gaan, dan zou je ook de geur ruiken. Je zou de geluiden zou je moeten kunnen horen. Die hoor je ook niet. Je ziet alleen maar een stilstaand beeld en dat is het. Dat is een beetje het nadeel. En jouw eigen kamer, heb je die hier al tentoongesteld gezien? Of niet? Dat doet niet, nee. Nee, dat is heel veel primaire kleuren. Hard blauw, oranje, blauw plafond en rood plafond, zeg maar. Dus, en hier is het veel pastel en niet echt uitgesproken kleuren. Dus dat zie ik hier niet terug.
Nou, het was een hele interessante tentoonstelling. Geeft een prachtig overzicht, zoals jullie hebben kunnen zien. De tentoonstelling loopt nog tot 4 maart. Dus ik zou zeggen, leuk idee voor het weekend. Zeker even gaan kijken.